Ah, goeie. Jo binnen de heer de Haan. Dat ben ik, ja. Kom maar in, jongens, direct. Waar komen we er even in? Ja, wat een koffieslinger. Al die schilderijen en die dingen die ik ken, die tegels, dat het een heel verhaal eigenlijk. Alles heeft een heel verhaal. Die heb ik al eens zelf maken. En dat is het haventje in Laaks. En dat is ik het haventje in Laaks met de andere kant. Ik hier nog een maat aan boord vroeger. Jan Kier ziet die, maar die is al stoond onderhand. Maar die schilderde vroeger altijd. En die maken prachtig mooi. Ik van die tegeltjes die ik daar hier al gemaakt heb. En, maar ja, toen werd er ziek en dus zei je vrouw bleest. Jan die reed het net, die is ik stonden. Maar er is een hoop verreboer. Zei ze, neem dat naar mij. Want toen wist ik wel eens een beetje bezig. Wie aan boord, ik wel eens een schilderen en een beetje een tekenen. En zo. Ik zei, nou, dat is goed. En zo ben ik alles begonnen. Hoi. Hoi. Ja, wat is dit alweer op deze morgen? Nou, dat betekent ze. Nee, ik er al opplakt. Ja, er zijn mooie spreukjes ik al bij. En, die heb ik al even verzameld. En, ik vind het mooi zelf, hoe zie ik het net in. Dus ik zo mooi. Toen Pisse Plassen werd, is het gezeik begonnen. Maar hoe moet dit nou als het hele huis beplakt is en je krijgt naar je tegeltjes? Dan kun je ze net meer kwijt. Nou, je kan nog een heleboel kwijt, hè. Ik heb nog een stuk of zo vandaag gelezen. Die ken ik nog wel. Maar de boppen ken ik nog wel wat kwijt. De boppen ken ik nog wel kwijt, maar ja, die zitten onder die laag. En het mooiste daarvan is eigenlijk, ik zit nou in de winter of vriezen het 20 graden. Ik heb een grondverwarming en die maarten die bloeien altijd een beetje warm. Dus ze breken net, maar troost. Aan de achterkant, ja, daar zit nog niks, maar daar ben enkel alle netten van de oren viskerijen. Maar wat vind je nou van Samoren? Ja, want ja, we nog 3 morgen vol met tegeltjes. Hier het gewoon stien. Ja, dus die moet eigenlijk zich voor. En dat komt ik. Dat komt ik wel, maar ja, ik heb er al een stuk het gelezen. Maar ja, dan moet eerst dat spul al even uit.